Nou dames, ga maar naar voren, vol in de spotlight. Pak elkaar stevig vast, zet je handen tegen elkaar. Wat we nu gaan doen, we gaan allereerst de naam van de winnares bekendmaken. En dan de first runner-up kronen, wie ook een hele belangrijke titel heeft. Maar wie is de winnares geworden? De allereerste Miss Dutch Caribbean Teen is Zenara! Zenara, gefeliciteerd. Ja, kom maar naar voren. Laat jezelf maar zien. Dames en heren. Ja, dames en heren. Hier staat voor jullie de allereerste Dutch Caribbean Teen. Zij gaat de Caribische eilanden vertegenwoordigen tijdens de landelijke finale van de Miss Netherlands Teen. En ook zij schrijft hiermee eigenlijk geschiedenis, hè? De eerste teen van de Dutch Caribbean.